Je groeit op in een onzichtelijke vraat van rjucht is rjucht en krom is krom. Krijg je van huis uit een set weerde mooi wat je net omheen kennen. Maar gaandeweg verroert die vraat en zelf verroer je mooi. Antwoorden, zo docht blikken, binnen onder de tijd onderhevig en voldoog opeens net meer. Je moet er zelf nadenken over het hoe en wat van het leven. De vraag is, hoe redden wij ons mooi wat we mooi krijgen en het leven ons brengt? Hoe maak je weer keuzes? Wat is daarbij ons kompas en wat houdt ons daarbij op koers? Vreten. Overal eten is niet stoer, schrijft de Engelse feministe Caitlin Moran. Heroïne spuiten, dat kan nog. En zuipen ook. Snuiven, prikken en drinken heeft nog iets kunstzinnigs. Maar dik worden niet. Je kunt gerust achterloos zeggen dat je 2 nachten geleden smoordronken in de coniferen lag. Maar als je toegeeft dat je op 1 avond 5 plakken cake, 3 eierkoeken, een halve zak EK chocoladepinda's en 6 plakken servelaatworst naar binnen hebt gewerkt, oogst je weerzin. Helemaal als er nog kruimels in je decolleté hangen. Maar wat is eigenlijk die contract met jou te kranten? Ik ben gewoon verslagjouwer en ik doe politie en justitie, volg ik. Dus ik zit een soort in het slechte nijs of het misdaad en politie-nijs. Maar ik ben hier 4 dagen in de week. Ja, dan ben ik wel mensen die denken alleen nog Jantine Boeren in kolom opsneuren. Nee, dat is net zo. Nee. Maar ik ga natuurlijk het liefst zoveel mogelijk naar buiten om verhalen te scoren. Hè. Kijk, dit is... we gaan natuurlijk over op een klein formaat, tabloid. Hey, dit is nice. Ja, dus dit zijn de proeven van de kranten op lietsformaat. Die komt naar de simmer. Dus daar ben we nu al heel wat met de tarierings bezig. Jantien neemt mij mee naar de Werze, de Rossebuurt van Ljouwert. Prostitutie en vrouwenhandel binnen haar specialismen. Al de geregeld schreeuwt ze erover. Vanuit de kant van justitie, maar ook de verhalen van de mensen efter de prostitutie. Nou, is dit voor jou nou vertrouwd terrein? Nou, echt vertrouwd ik net. Maar ik moest hier als beginverslagjouwer een keer heen omdat er een inval was weer. Omdat er al illegale verrollen hier werken. Ja. En ja, ik ren nog heel wel hetzelfde een beetje hier omheen. Omdat het is een doolhof van al die kimmertjes. En voor mij is het toch een vreemde woord. Dat bedoelt het toch. Het is net van nou, dit gesneden koek. Nee. En het is ook nu voor ons vrouw hier te komen. Want dit is een mannengebied. En de vrouwen die hier binnen, die werken hier. Ja. En ik werk hier net. Ja, nou ja, vol. Ja, ja, ik werk. Hier hebben we een kamer gehuurd. Moeten we even door het hekje. En s'avonds moet je hier €1 in gooien. Dan is het beveiligd, maar nu overdag. Nou, mooi, we dus maar gratis hier. Ja. Dan moeten we hierheen zo. Denk om het opstapje. Het is wat juster, hè? Hoi. Hoi. Ik kom erin. Is goed. Dan regelen we het. Oké. Gelukt. Ja, regelen? Ja. Hoeveel heeft er nou van betalen? 74. Oei, ik ga het doorticht. Nou ja. €74. Voor hoe lang? Ja, voor keer maar nummer 4. Nou, ja. met weer. We moeten naar beneden. Met een onder? Ja. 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 Nou, ik denk hier ergens. Het is wel in de krochten, hè? Ja, dit is een kamertje speciaal achteraf, zodat we niemand storen hier. Want als je met een camera hier staat, dan hebben andere meisjes natuurlijk geen conditie meer. Ja. De klanten houden ervan. Maar dit is hem, denk ik. Dit is, Dennis heeft speciaal het bed opgemaakt. Je kunt zo vaak, als je wil, schone lakens krijgen, zei hij. Dus, Annette. Nou ja, dit is het kamertje. Warm, hè? Ik zet even mijn tas neer. Laten we het ons hier gezellig maken. apart, hè? Hoe vind je het? Jeetje. Benauwd. Donker. Rete benauwd. Wat is het hier benauwd? Ja, warm, hè? Jeetje. Ja, hier werk je dan. Dan ga je hier zo zitten. Ja, stel je voor. En dan is dit
je uitzicht. Zo. Nou, dan kun je toch beter op een wallen zitten, denk ik dan. Ja. Nou, weet je, toen ik hier voor het eerst kwam, toen wist ik dat eigenlijk niet. Maar heel vaak wonen vrouwen hier ook. Hè? Dus die werken hier, maar ze betalen €75 per dag. En ze wonen hier ook, dus ze slapen hier ook. In hetzelfde Hier. complex? Ja. Hier? Ja. In deze kamer? Ja. Dus ze hebben wel in de kantine kunnen ze koffie drinken en zo. En ze hebben douches en je hebt daar een tafel waar je kan eten. Maar dit is wel de plek waar je eigenlijk 24 uur per dag vaak bent. En nou is dit trouwens een legaal bordeel. Hè? Dit is, want dat is ook wel een beetje daar wringt het een beetje bij mij. Als ik over prostitutie schrijf, ga ik altijd naar de Weze eigenlijk. Want hier is het zichtbaar, weet je wel. Ja. En dan eigenlijk brand je het ook wel weer af. Omdat je zegt, kijk, dit is zo'n kamer, zitten vrouwen 24 uur per dag. Terwijl dit is nog de best geregelde sector. Want er is ook een heel groot illegaal circuit. Ja. Dat wordt niet gecontroleerd. Ja. De politie komt hier langs, de GGD kunnen de meisjes naartoe. Je hebt prostitutie, maatschappelijk werk. Ja. Dit is nog in het zicht. Ja. Maar dus eigenlijk is dit het minst slechte. Wat is je stal als dienrol, als journalist, om naar boete te brengen over de prostitutie? Nou, ik denk eigenlijk, wat ik vervelend vind, is dat nette mensen nette oplossingen bedenken aan nette bureaus. Mm-hmm. En uiteindelijk in de praktijk zie je dat er helemaal geen fluit van terecht komt. Daar word ik woedend van. Ik vind het belangrijk dat we het weten en dan moeten we er ook wat aan doen. Maar het is bloedheet, hè? Ja, het is bloedheet, ja. Bloedheet hier. We doen gewoon een jas uit. En we doen even licht aan, want ik zie bijna niks. Oh, zo. Het is een ontzettend ingewikkeld onderwerp, dit onderwerp. Prostitutie. Ja. En elke keer denk ik, nou snap ik het. En dan snap ik het toch weer net niet. Of het begon dat ik een bordeelhouder ooit een bordeelhoudster interviewde. En die zei, ja, dat is hartstikke leuk werk. En dat zet je dan in de krant. En dan hou je contact. En dan hoor je het echte verhaal. Dat is nooit... ik ben eigenlijk nog nooit een vrouw tegengekomen die zei... doe dit vrijwillig en ik vind het hartstikke leuk. Ik weet nog dat ik hier een keertje naar buiten stapte, had ik hier een verhaal gemaakt. En toen kwam er een vent voorbij op een fiets en die zei... Nou, jou horen hier niet. Ik zei, nou zo, nou dat kun je wel zien en dat is een compliment hoor. Zei hij zo. Toen dacht ik, lul, je gaat hier wel over die vrouwen heen. En dat je hier niet hoort, dat is dan een compliment. Daar baal ik van. Ja. Ik wil er helemaal niet uitzien alsof ik hier werk. Waarom zou ik? Maar aan de andere kant... Die dubbele moraal. Ja, die dubbele moraal, daar erger ik natuurlijk ook verschrikkelijk aan. Kist je daar vrij over schreeuwen? Ja, er zijn wel eens verhalen dat ik denk, hier kan ik veel gesodomieten mee krijgen. Maar toch denk ik dan, maar als ik het niet opschrijf, wie doet het dan? En mensen moeten dit toch weten? Ja, dus dan doe ik het toch. Heel veel mensen kennen mij toch niet. Die weten helemaal niet van mijn achtergrond en dat ik feministisch ben. Weet je, toen in de jaren 80 zat ik op een school voor journalistiek en toen had je de prostitutie moest kunnen als je er zelf voor koos. En dat was de emancipatie van de hoer. Dat hebben we toen ook nog meegemaakt. Dus dat was toen eigenlijk, stond helemaal niet zo ver van het feminisme af, prostitutie. Ja. Dus dat was eigenlijk een soort stoer beroep. Eigenlijk niet dat ik dat wilde. Maar die vrouwen die kwamen toen in Brussel bij elkaar voor een grote hoerencongres. Rode draad. Ja, je hebt een rode draad. En dat is natuurlijk best goed. En ik denk uiteindelijk, waar feminisme op neerkomt, is volgens mij dat je als vrouw je eigen keuzes maakt. En gewoon niet, ik wou zeggen uitgekleed wordt, maar dat is in dit geval een beetje niet het goed voorbeeld. Maar dat je gewoon je eigen geld houdt en je eigen geld verdient, eigen baas bent. Dan moet dat kunnen, als je dat wil. Dus in die zin staat het niet eens, denk ik, dan ga ik niet zeggen dat het niet mag. Trouwens, wie ben ik om te zeggen dat het niet mag? Maar in die zin staat het niet zo ver van, vind ik niet altijd dat het wringt. Maar wat ik wel belachelijk vind, is natuurlijk dat er gewoon kerels zijn die een meisje van 16 willen. Daar kan ik woedend om worden. Ik weet nog wel, toen ik nog niet zo lang bezig was, dat er een keertje dat ik bij Vier hoorde dat er een meisje van straat was geplukt met papieren zakdoekjes in haar BH'tje. Die had nog niet eens borsten. En die werkte in de prostitutie. Nou, ik ben er nu al aan gewend, want voor mij is het nu een verhaal. Maar toen ik het voor het eerst hoorde, dacht ik, wat verschrikkelijk. Ik hoorde ook, je hoort echt hele erge verhalen. En dan denk ik dat daar klanten voor zijn. Die moeten zich schamen.
Ja, dat je daar overheen gaat. En wat zoeken die klanten van Fine als ze die artikels lezen? Ja, dat is grappig, want je hebt... dat weet ik eigenlijk niet. Ik denk dat die denken dat ik er niks van begrijp. Of zo. En ben je het van? Van prostitutie en klanten denken ook vaak dat vrouwen het wel lekker vinden. Dat vind ik ook zo lief. Dat ze hier komen en dat ze denken dat die vrouw klaarkomt ook nog. Dat dat echt zo is. Echt? Of is dat gewoon iets dat je je dan maar ergens aanneemt om het... Nee joh, dat denken die klanten volgens mij echt hoor. Ja, ik heb ook wel eens met een klant gesproken die zei... als ik binnenkom omhelst ze me ook echt. Is ze heel blij dat ze me ziet. Dat is denk ik ook wel zo, want dan heeft ze tenminste weer geld. Ja. Maar maar je hebt trouwens... Dus de meester schreeuwen, blauwen. Ja. En het trot drinken te leren dat het net zo is. Nee, maar je hebt natuurlijk ook wel klanten die gewoon echt ook uithuilen. En gewoon hun verhaal kwijt kunnen. Dat is ook zo, hè. Dus ook klanten is weer niet zo eenduidig. Ook aan het klantverhaal zitten weer belachelijk veel kanten. Het is misschien wat gerut saai, maar verrijkt het die lippen? Jawel, want ik ben natuurlijk wel heel erg van het snelle oordelen. Ik heb wel vaak een mening over iets. En van nature heb ik dat. En als ik dan... van nature. Altijd van, nou belachelijk, weet je wel, meteen zo. En dan, als je dan met de andere kant praat, dan is het toch vaak net even anders dan je dacht. Dus het maakt je misschien wat milder. Even wachten. Wachten. Keurig. Tommy mag eerst. Mies wacht. Dat is wel goed. Ja, maar dat mat ik, want als de auto hier belost en ze springen eruit. Nou, kom maar. Oké. Yep. Nou, dit is wel even lekker na zo'n bordeelbezoek, hè? Oh, heerlijk. Maar sowieso, in een kantoor zitten de klanten is vanzelfs eens net meer dan een kantoor. Ja. Ze is toch onder TL ligt, achter een computer. En dan is het wel heel lekker om hier gewoon te rennen. Als zij dan erin stinkt, dan ik aan, wat zit ik nou schreeuwen, waar zal mijn column oorgaan, wist dan ik mijn werk dan? Nou, dat denk ik heel vaak. Denk ik, nou, dan ren ik even met de hoen en dan denk ik even na over hoe ik dingen aanpakken zal. En dat doe ik dus nooit. Ik denk er nooit hoe naar. Dat is het leuke. Dus dan kom ik waarom en dan denk ik, oh, ik ga er helemaal net hoe naar tocht. Ja, maar dan komt het toch. Onbewust waarschijnlijk, hè? Gaat dat terug? Ja. Een column, want ik zit niet en hak hem nog niet eens. Misschien een begin denk ik van, oh, dit zou als... Dan gebeurt er wat in de supermarkt en een vrouw zei wat zin in en denk, oh, dat is mooi om te broeken. Maar werd het hinnekje, weet ik nooit. Nee. Ik denk om niet hollen. Nee, dat gebeurt achter het bureau. De dame rekende een mokka-taartje af. Ze keek me aan. Daar had ik nou echt zin in, zei ze, terwijl ze het gebak in haar tas stopte. En mijn man ook, want mijn man heeft kanker. Ik was net bezig met pinnen. De cashier vroeg of ik koopzegels wilde en de mevrouw wachtte op een reactie. Och jee, zei ik. In de lever, zei de dame. Voetbalplaatjes? Vroeg de kassajuffrouw. Wordt die behandeld? Wilde ik weten van de mokka mevrouw. Ja, antwoordde ze. Constant in Amsterdam. We hebben geen leven. Bonuspas? Vroeg de cashier. En nou hadden we zo'n zin in een mokka-taartje, prevelde de mevrouw terwijl ze wegliep. Geniet er maar van, riep ik haar na terwijl ik mijn pincode intoetste. Geniet er maar van, dat zei ik als een schoolfrik. Ik gaf mijn voetbalplaatjes aan het jongetje achter me. En thuis nam ik 6 zure Napoleons. Ah, lekker. Uit wat voor soort nest komt dat huis? In Flensburg ben ik geboren. En mijn heid wie is kwaldirecteur van de Annemarie van Schuurman Squallen, een middelbare squallen. En mijn mem wie basissquallen onderwijzeres. En mijn heid wie dus directeur van de squallen werd ik letterlijk op kwam. Oh. Ja, dus ik dacht eerst, toen ik in de eerste zie het, ik mat net papa zezen vanzelfs, wist wel. Zit maar goed. Stop maar, dank u wel. Dat haak ik nooit zijn trouwens op squallen. Ja. Maar ik roem wel Flensburg en ik weet nog wel, hij wie wel een publiek figuur.
dan stier erop morgen, DPN is een lul. En DPN, dat wie mijn height. Want de boer, DPN de boer. Er ben vanzelfs een heel soort de boeren, dus hij weer bekend onder zijn initiaal. Zo. DPN is een lul. Ja, en, maar dan moesten wij dan, ik altijd thuis wel omlaatje. Dus wij kon in Hartrek omlaag misschien. Dat maakt het natuurlijk uit. Ja, en ik denk wij weer in het cerkelen, we gingen wel met het cerken. Maar wie en ik altijd, ik had 2 broers, jongere broers. Maar toch, ik wel een beetje dwersig. Dat zit er ik wel in. Oh, lekker, dank u wel. Ja. Het Westen wat dan? Nou, als we in het cerken zitten en de doemnie die zei wat wij het net maar eens en hier we het er wel hoor. Nou, dan winnen we het dan net maar eens. Of wist je, ik. Ja, ik weet net. Wacht eens even. Nou, we zullen weten dat we in het jouwende bos zitten. Nou! En wat is dan maar gekregen van huis uit? Wist nou ik nog wat aan hast? Dat we woonden in Franeker, dicht bij het psychiatrisch ziekenhuis. En dat terrein was natuurlijk, daar mocht je onder de 16 niet komen. Groot Lanko, maar dat deden we natuurlijk altijd wel. Want er waren konijntjes, ponies, van die wilde bosjes. Dus daar waren we buiten. En dan kwamen we ook psychiatrische patiënten tegen. Dat is toch, dat is goed geweest. Schrik je niet zo snel ergens van. Vreemde raad. Ja. Of mensen die onaangepast zijn. Of vreemd zijn. Maar daar keken wij echt niet van op. Ja. Ja, of een hele grote kerel die ineens zegt, mag ik een eindje met je meelopen? En dat je dan zei, ja hoor, weet je wel. Dan liep zo'n grote vent een eindje met je mee. Nou, geen enkel punt. Ja. Ja, of een meneer die met een transistorradio aan zijn oor het verkeer stond te regelen. Heel normaal. Een vrouw met een pop in een kinderwagen in het centrum van Franeker. Ja, weet je? Dat is wel vormend. Dat je niet zo snel... Dat is denk ik wel wat ik een beetje heb meegekregen. Dat je, ik weet het niet, een beetje het afwijkende, dat er ook is. Dat je daar niet zo snel van schrikt. Die ondervinding komt bij Jantiens werk aan de zelfkant ik goed van pas. Ik vreeg me af, hoe zit dat toch met dat complex aan taboes rond de prostitutie? Wat ik daar nou belenen wil na een dag mooi gesprek met haar en ik zei, Jantien, ik heb voor daar een hotelkamer regelen, helemaal op het stadhoudelijk hof. Mooi jacuzzi. En een leuke film. Veel te mal aankomen. Maar bedoel, ik zie dat net. Ja. En dus is daar heerlijk in die jacuzzi. En er klopt een hele mooie aanklaarde. Ja, maar daar heb ik dus niet. Ja, daar heb ik dus niet zo. Nee, dat zou ik niet. Het is puur theoretisch, hè? Ja, seks gewoon als iets technisch. Gewoon als iets lichamelijks. Puur lichamelijks. Ja, dat kan. Ja, maar ik heb die behoefte nooit zo. Ik denk niet als ik 100 euro over heb, jongens, daar ga ik even een vent van bestellen. Daar heb ik nou echt zin in. Dat komt niet in me op, weet je wel. Dan denk ik, er zijn zoveel andere leuke dingen. En is net een gedachte van, ja, maar misschien zou het me ik wel heel erg bevallen. Of... Ja, maar voor 100 euro doe ik liever wat anders. Nou, dan krijg je het cadeau. We hier in het zijn, dan krijg je het van mij maar zeker cadeau. net mag ik dan wat iets leuks uit het tuincentrum. Tuurlijk, schat. Ja, dat mag. We wisten Friendship weer heel beschermd. Hè? Dus toen wisten die is van die is van die. En toen wisten ze dat binnen de leren jekkers, daar is net mij om. Zo, wist je wel. En op de school van journalistiek begon ik wel helemaal op 0. Ik weer krek 18. En toen was ik dagelijks bij een van mijn beste vrienden, een heel roege jongen uit de eerste. En die riet zonder bewijs op motoren. Ja. Hij liet mij zo'n liet poetsjes zien, werd hasjes in zien. Dat wist ik net eens. Ik zei, oh wat een leuk zakje, wist wel. Hij zei, ha. Ik wist echt niet wat het weer. Ik wist helemaal niks. Maar toen dacht ik, goh, ik kan me eens wel heel goed staande houden, weet je wel. Tussen, in zo'n milieu. En ik kan er ook goed mee overweg. En toen dacht ik ineens, ik was ook eigenlijk meer gefascineerd, ben ik nog steeds, door verliezers, door luige mensen. Niet zo door de winnaars. Nee, maar meer door de mensen die langs het randje lopen en er soms net overheen vallen of net niet. Ik zag ineens dat vond ik eigenlijk wel heel interessant. Niet dat ik daarbij wil horen, ik ben eigenlijk heel netjes, maar toch zit dat dwarsen er ook wel in. Ja, en dat kiest denk ik vooral kwijt in die columns. En wanneer is het een goede column? Nou, ik vind een column mag nooit een kunstje worden.
Een column, als het een kunstje wordt, dat hebben mensen zo door. Een column moet wel altijd oprecht zijn. Dat vind ik. Dus je kunt niet... ik vind niet dat ik... Je kunt jezelf neerzetten als een typetje. Dat doe ik soms wel. En denk, nou moet ik nou ook mee ophouden. Dat ik bastonjekoeken lekker vind. En dat ik soms met bastonjekoeken vretend op de bank zit. Ja, heel Friesloos zit hij. Ja, nou ja, en dan denk ik van, ja, nou dat kan je een paar keer doen. Maar dan moet je er nu ook mee ophouden. Want anders word je een typetje. Ik eet wel die bastonjekoeken, maar voor je het weet wordt het een gimmick. Maar het mag geen gimmick worden. Ja. En hoe droost ik wel eens wat? Verzinst er ik wel wat bij? Want junior nou weer saai? Nou, dat nee, op zich niet. Maar het is wel altijd 200% de waarheid. Gewoon wat er is. Je kunt iets vertellen zoals het was, heel plat. En dan is het... dan is het gewoon zoals het was. Maar je kunt het ook grappig vertellen. In een context zetten. Of kleuren met woorden. Ja. Maar wat de junioren zeggen, dat is altijd wel letterlijk wat ze zeggen. Dat is nooit gelogen. Nee. Ja. Geen kip. Ja. Nou, dit. Jij kan wel even helpen. Nee. Waarom niet? Oh ja, jij moet trouwens zo ook even met de honden lopen, ja? Maar leer jij ook over goed en kwaad door die verhalen? Nou nee, we hebben het nooit zo over morele dingen. We zeggen nooit van dat is heel slecht of zo. Maar we hebben het wel een beetje over waar... Ja, het gaat eigenlijk een beetje vanzelf. Omdat je vertelt over waar je mee bezig bent. Ik vertel wel aan tafel wat voor verhalen ik maak. Ze vertelt ook dat het zijn ook gewoon normale mensen, zeg maar. Het zijn niet alleen maar slechte mensen, zeg maar. Dus je krijgt wel een ander beeld van die daders, van die criminelen. Nou, al wist dat er ik een andere kant van zit. Ja. Maar dan wist die werk toch wel geconfronteerd met een hele protte rottigheid, slechtheid van de mees. Ja. Hoeveel, denk ik, de mensen die dit doen denken van... ja, maar wij doen dit om de graaidevogels te beschermen. Nee, dit is rottegiet. Deze vogels zijn rottegiet. Dus ja, dat is ik alleen maar... daar kun ik goed discussiëren. Er zijn heel veel mensen die vinden dat dit nodig is. Om de natuur te redden. Ja. Is de mens slecht? Nou, onhandig. De mens is een beetje stom, dom. Maar ik weet niet... heel mild. Ja, ik denk uiteindelijk... Ik heb ook wel eens iemand gesproken die voortvluchtig was voor justitie. En het was een lieve pop. Was echt een leuke vent. Ja, dus mensen doen heel domme, belachelijke, stomme dingen. Maar ja, Robert M., Breivik, ik bedoel, dat is net meer onhandig natuurlijk. Nee, maar dat zijn natuurlijk, dat noem je ook wel even twee Vaatstra. Vaatstra. Ja, dat is zo. En toch ben ik dan altijd weer benieuwd wat er dan weer achter zit. De Vaatstra. Ja, als die zaak wordt opgelost, ben ik toch ook weer benieuwd wie dat dan heeft gedaan. En hoe die al die jaren heeft geleefd. Hoe die dat volhield. Onder die dreiging van dat je ontdekt wordt in dat gebied waar het zo giste. En iedereen op zoek was naar de moordenaar. Hoe leef je daar dan? Ja, en of de mens slecht is, ik denk niet dat ik zoveel ermee opschiet. Daar denk ik niet over na. Nee, wat helpt het? Daar zou je cynisch van worden, dat helpt niet zo. Is de krantenjournalistiek die ik bracht, was er van verwacht? Was er mijn koers? Ja, wat ik wel heel leuk vind is dat je mensen dingen kan laten zien. En dat dat toch elke dag nog zo is. En dat als ik me over iets verbaas, dat ik daar dan op af mag gaan en dat ik vragen mag stellen en dat dan weer een andere kan doorgeven. Dat is wel wat ik had gehoopt en wat uitkomt. En het effect ervan? Het effect ervan ligt bij mensen zelf, niet bij mij. Die moeten bepalen wat ze ermee doen.